Hallo. Goedemorgen. We gaan vandaag de nieuwste techniek van plamuren uitproberen. Het lijmpistool is verhit. Verhit het patroon. En daarmee kunnen we in enkele seconden dit gat vullen. We gaan hem. We hebben het houtrot weggehakt. En daar tot het gezonde hout. Dan gaan we hem vullen met het lijmpistool. Knijp het. Het gat netjes vol. Het mag iets wat overtollig zijn. En op het moment dat het gat vol is, drukken we het koude staal op de plek. Een seconde of 10. 20 wachten we daarmee om het ding weer eraf te halen. Weg. De temperatuur van het plastic, van de epoxy, wordt onttrokken door het koude staal wat we erop houden. En je zult zien dat nu het ding weer helemaal hard is geworden. Dan pakken we het schaafblokje. Dan halen we het overtollige kunststof halen we weg. Is weg en je kunt het vrijwel direct kun je het schuren. De laatste overgangetjes eventjes weghalen en het is klaar om geschilderd te worden.